Hey, er is een hoop aan de gang natuurlijk omtrent vuurwerk. Ja, de ene stad zegt we doen het niet meer. Het andere dorp zegt van joh, geen nonsens. We gaan gewoon door met wat er mogelijk is. Is er veel veranderd dit jaar? Op zich is er niet heel veel veranderd. Het enige wat echt veranderd is de Romeinse kaarsen, die mogen niet meer. En babypijltjes mochten we vorig jaar nog verkopen, dat mag ook niet meer. Kun je uitleggen wat daar de reden van is? Ja, er gebeuren toch wel ongelukken mee. En zoals een Romeinse kaars, ja, je kunt hem natuurlijk netjes omhoog steken. Maar je kunt er ook mee gaan schieten door de straat en of op de grond leggen. En het schijnt dat het toch nog wel gebeurt. Dus vandaar dat ze hebben gezegd van het mag niet meer. En de mensen die hebben wel hogere bestedingen, duurdere pakketten. In één keer afsteken dan veel vuur. Daar is wel vraag naar. Knalvuurwerk is ietsje minder als andere jaren, maar het siervuurwerk is er meer. Zijn er nou siervuurwerken waarvan je zegt van nou jongens, dat is het toch echt hoor. Dat hebben we in jaren niet meer gezien dit. Ja, dat is echt de topper. Dat is dit spul wat hier staat bijvoorbeeld. En dat is een echte grote doos. Eén keer aansteken en dan voor 10 minuten plezier. Nou, we hebben altijd goede acties via Facebook. En de mensen kunnen gratis pakketten winnen. Ja, het loopt nog steeds. De mensen die kunnen nog steeds meedoen. En hoe werkt dat? Via Facebook de pagina liken en dan maak je kans op een vuurwerkpakket. We staan hier bij de Koperen Scheepsbel in de Westereen. In een gebouwtje waar normaal geen sterveling komt. Wat staat hier zoal? Nou ja, het enige wat hier staat is een kleine 2 ton aan vuurwerk. En ja, dat mag verder nergens anders opgeslagen worden. Vanaf 2000 is iedereen verplicht om een bunker te bouwen. Er zit nog een investering aan vast van enkele duizenden euro's. Maar omdat vuurwerk leuk is om te verkopen, heb je dat ervoor over. Nou, hier hangt 6500 liter water achter. Het moment dat er een kop zeg maar knapt, dan wordt die bediend om het water los te laten. Wat heb je in je tasje zitten joh? Vuurwerk. Ja, dat begrijp ik. Maar wat voor vuurwerk? Siervuurwerk. Potten, pijlen. Voornamelijk dus siervuurwerk. Je bent niet zo van de knallertjes. Ook wel, maar dit jaar niet. Mooiste tijd van het jaar hè? Ja, meestal wel ja.